Ja, het geeft een feestje. Gefeliciteerd. Maastricht, dat ben ik. Een project dat kinderen iets moet leren over de Limburgse cultuur met als hoogtepunt een cultureel festijn voor jong en oud met oude volksspelletjes en optreden van Limburgse artiesten. Het lied Gong naar de Meret en Koch een Kooi uit 1849 werd gezamenlijk ten gehoor gebracht door 200 kinderen en 50 bejaarden. Ik sta hier op de Meret met geweldig veel feestende mensen. Gehuurd in mijn huis, maar dat is niet zomaar. Gisteren hebben we mijn 10-jarig jubileum gevierd op de Meret. En vandaag is een hele bijzondere dag. Laten we nog metkijken wie kinderen spelsertjes doen van vroeger. Peperkoekhappen, bliklapen, zakspringen. En ze winnen daar al nog geweldige prijzen mee. Dan moesten we gaatjes en de citroen maken. En toen moesten we die stokjes erin doen. En toen werd het vanzelf eigenlijk, ja, werd het geur. En het was van citroen en het ruikt ook heel erg lekker. Je kunt het in de woonkamer zetten, want dat ruikt natuurlijk heel lekker. Dus je kunt het in de woonkamer zetten op de tafel. Dan ruikt het super lekker. Wat hebben we eigenlijk gedaan? We zijn langs de basisscholen gegaan en hebben voor een oude tradities weer aangeleerd. Maastrichtse gezegd is, maar ook een liedje uit 1894. En dat hebben we op de Meret gezongen met een aantal honderden kinderen op de Meret en tientallen kinderen op de bühne. Ja, en het is gewoon geweldig om die traditie door te geven. Kinders, ik ga weer te doen. Hier al metsturen, hè. Kom naar de Meret en kom een koe. Zit maar op. En hier, kom naar de Meret en kom een koe. Speciaal de kinderen. Kinderen, dankjewel. En ik zou zeggen, ga dezelfde week weer terug. En dan krijg je allemaal een dikke knuffel van papa Frans. Gaat er maar eens even allemaal doen voor me. Nou, wat belangrijk is bij de Maastrichtse cultuur, is dat voor de ouderen bezoeken. Want zij hebben het dus eigenlijk cadeau metgegeven. Dus we zijn nog naar bejaarden toe gegaan, er zijn kinderen metgegaan. En hebben we de ouderen laten zien, geef dit over, draag dat over. Wie het vuur van Meenkeleer symbolisch gezag aan de jongere generaties. En wat mij betreft is dit cultuur met een grote C, de volkscultuur. Want dat zijn de smaakmakers van Maastricht. Ik ga weer genieten en dat geen dag, maar wel op Maastrichtse wijze. Allee, het gaat goed.